dit geen goed doel is, dan wie ik het niet meer. En volgens mij doen ze dat al 13 jaar. Ambulances regelen voor Afrika. Afkorting. Je ging hè? Ja. Goeiedag. Goeiedag. Bas van der Zwaan. L1, programma onderweg. Kent u het? Ja, ik heb het wel eens gehoord, ja. Oh, gelukkig. Ja. En wij zagen de Wheels for Africa. Dan roep ik mijn man. Dat is mijn man zo'n pakje. Ja? Ja. Oké, nou dan wachten wij even. Mijn man, zijn pakje Jan. Oeps. Allee, ervoor. Nee, zo zien we niet. We zien niet van de voet tussen de deur. Goeiedag. Goeiedag. Bas van der Zwaan, L1, programma onderweg. Ik zie het, ja. Ja, oh, dus u weet wie we zijn. Ja, dat weet ik. Kijk, nou, wij zagen het bord staan. Ja. En 13, betekent dat u dat al 13 jaar doet? Ik doe het al langer, maar als stichting doe ik het 13 jaar. Oké. En kort door de bocht, u regelt ambulances voor Afrika? Ik heb in ambulance, 6 ambulances in Afrika rijden, in Ja. Gambia. Die onderhoud ik en die verzorg ik. En daar heb ik, daar zorgt alles voor daar. Ik koop ze hier, de auto's. Ik heb ze in orde laten maken Ja. door bedrijven en alles. Daarna gaan ze in de container naar Gambia. Daar krijgt een kliniek ze en die moeten hem onderhouden en bijhouden. De oudste rijdt al 15 jaar, dus het gaat redelijk goed. Maar met ambulances ben ik gestopt. Want? Ik word over 4 maanden 80 en op een gegeven moment moet je wat dimmen. Wat ik ook doe is heel veel verbandmateriaal er naartoe sturen, omdat daar ontiegelijk tekort aan is. En dat is het grote punt. Dat verzamel ik hier achter mijn huis in een container. Ik heb daar een container staan. Ik sorteer het. Ik kijk wat er kapot is en vuil is of wat dan ook, gaat allemaal weg. Het wordt in emmers gestopt. Of in vuilniscontainers. Vroeger was dat doosjes, maar ik vind het zonde als die doosjes wegkomen en ze pakken ze uit, dan is het weg. Ja. Nu krijgen ze in afsluitbare emmers en in vuilcontainers, die kunnen ze daarna weer gebruiken. Zelfs doe ik dat op het ogenblik in Saris aanhangertjes. Oké. Kleine aanhangertjes Ja. met een deksel erop, die Ja. afgesloten kunnen worden. Die gaan dan in de container daar naartoe. Dan ga ik de klinieken ermee langs en daarna geef ik ze aan een organisatie of een man die met een bedrijf wil beginnen of wat dan ook. Zo heeft iedereen er weer wat aan. Dus u gaat ze wel persoonlijk afleveren dan? Ik doe alles zelf. Hier en in Gambia. Ik heb alleen in Gambia een chauffeur. Want daar durf ik niet overal te rijden. Ik rijd wel stukjes, maar dat durf ik niet. Dus u bent daar een soort van medische Sinterklaas? Dat heb ik eerder gehoord, dat Sinterklaas. Ik heb wel een baard, maar ik ben geen Sinterklaas. Ik doe het omdat ik het graag doe. En voor de rest eigenlijk helemaal niet. Ik wil graag mensen helpen. En op deze manier, ik ben daar eigenlijk in 2006 aan begonnen. Omdat mijn zoon die bij de politie in Roermond zat. Die ging daar naartoe met 35 collega's. Die brachten 10 auto's en 15 motoren over de weg. De naam is Desert Cops toen de tijd. Ja, dat is al lang weer verleden tijd. Toen ben ik gaan kijken, toen zag ik de rotzooi daar. Ik denk, ik ga helpen. Dus die zoon van u heeft een goed hart geworven van zijn ouders? Dat is zijn schuld dat ik dat doe. Nou, ik denk dat die strijdbel inmiddels die was snel strijdbel, begraven. die bak. Hey, maar die container staat hier bij u achter. Die staat hier bij mij achter. En helaas heb ik net een lek erin gehad. Dus het is een beetje rotzooi. Maar gisteren is die klaargekomen om het dak weer te maken. Mogen we hem zien? Dat mag. Ja? Dan moet u even geduld hebben, zet ik de hond even vast. Want ik heb achter een herder lopen en die loopt altijd vrij rond. En dan roep ik Die is even. van de bewaking. Nee, maar mensen zijn er vaak bang voor en hij is wat impulsief en zo. Maar Gaan we dan binnendoor? we gaan gewoon buiten langs. Oké. Ja? Ja, nee, Ik prima. gooi de hond even binnen en Ja. dan gaan we even kijken. Nou, achter wij even. Goed zo, ik kom eraan. Ja, tot zo.
Mensen die nog gewoon van doet het niks. Iets voor een goed doel gaan doen. Dat zien volgens mij van die aanhangertjes, of is dat... Ah, kijk! Kijk, nou wordt er geroepen. Hij luistert goed. Oh, heerlijk. Kijk nou toch eens, wat een bumpje. Jongens, als dit geen lente meer is, dan weet ik het niet meer. Ja, toch stiert inderdaad de merk. Ah, wacht, het stiert er ook achterop. Op het hengerke Wheels for Africa. Ja, dan mogen we dat wel heel even in beeld brengen. Hè? Hoe heet dat ding dan staan? Achter de heg misschien? En Alt Iser, dat zal ook wel voor een goed doel zien. Toch zijn de goede man vragen dadelijk van waar hij nou precies vanaf komt. Maar ook dat is Maasbracht. Hè? Maasbracht is een bonte smeltkroes van culturen. Zit er nou een bos te wachten of... Nee. Ah, daar komt je aan. Ik dacht al. Ja, dat duurt even, maar... Want hij schoot wel meteen die kant op. Ja, maar dan moet ik hem achter een hekje zetten. En dat wil hij niet. Dus dan moeten we altijd even paaien. Hij wist hoe laat het Ja. was. Is dat zo'n aanhangertje? Dat is zo'n Kijk. aanhangertje. Die is van mezelf en toen heb ik via internet gezocht. En ik krijg ze allemaal gratis. Hè? Als u zegt waar het voor is. Ja, alles wat ik doe en alles wat ik krijg is gratis. Ook die container. Ja. Hoe vaak bent u inmiddels in Gambia geweest? Is dat nog te tellen? Nee, ik ga 2 keer per jaar. 3 weken. En dan, dan heb ik daar een hele hoop te doen. En dan ga ik na 3 weken weer naar huis. Boah. En mijn vrouw vindt het goed, want anders zeker niet. Ja, het moet wel ondersteund worden. Ja, dit is net weer een stuk nieuw dak wat ze hier nog hebben staan. Ze hebben net het dak helemaal versierd. Dat was lekker, toen had ik een hele hoop rotzooi. Dus het is nog niet, ik moet hem helemaal nou opnieuw inrichten en uitruimen. Want... Kijk, de inbrekers worden al, de potentiële inbrekers worden al gewaarschuwd. Nou ja, Hier is niets van waarde. Ja, ik zit hier naast het terrein waar mensen zo op kunnen. En ik vind het zonde als ze inbreken. Nou, en kijk, het dak is... Oh, daar zat het lek. Nou, op verschillende plekken. Kijk hier en daar. En nou moet ik alles weer eruit ruimen. Maar het is nou weer heel. Maar die verpleegster, gaat die nooit mee? Die ambulance mevrouw? Dat is Truus. Oh, dat is Truus. Truus die heb ik, meteen links om de hoek, Mitch. Truus die heb ik een hele poos gebruikt op markten. Ik sta ook op markten dan met de collectebus. En dan stond ik in het begin met een motor met zijspan en een brancard erop. En daar lag Truus op. En zo reed u ook door... Nee, die ging achter op de aanhanger. Nee, zo ver ging ik niet. Die ging achter op de aanhanger en dan reden we naar de markt toe. Jaarmarkten waren dat allemaal. Maar ik ben te oud om met de collectebus daar een hele dag te staan. Snap ik. Voor €150. En dit is, kijk, ja, het hele dak is uit de knoppen. Ik moet nou alles eruit halen. Schoonmaken en waarschijnlijk een nieuw plafond erin maken. En dan kan het er weer in. Dan kan het er weer in. Het is even nog werken. Maar dit is dus uw opslag voor... Ja. En hoe komt u daar nou weer aan? Ik heb een paar bedrijven die schenken mij het oude materiaal, wat uit verbandtrommels komt. Ik heb een bedrijf die schenkt mij alle verbandtrommels die uit auto's komen, die ze weer verkopen. En dat sorteer ik hier en er zit een hele hoop rotsen bij. Nou ja, je ziet het, de bak is vol. En ik sorteer het, ik doe het, ik maak er 12 stuks van en op die manier. En dan gaat het in die emmers. Waarom 12?
Ja, dat is normaal een dozijn. Hè? Oh, Een oké. dozijn. Ja, ja. Dat is verder helemaal niks bijzonders, maar overal in doosjes zitten altijd 12 of een dozijn en dat soort dingen. Ja, dat is eigenlijk wat ik doe. En dan heb ik nog een tuin en een hond en een vrouw en kleinkinderen en kinderen. En dus ik krijg mijn dagen wel vol. Hoeveel kinderen en kleinkinderen heeft u? Ik heb 3 kinderen, 2 dochters en een zoon. Ik heb 6 kleinkinderen. Ja, en uiteraard een vrouw.